Een glanzende lippenstift fotograferen. Begin met het monteren van de lippenstift op een montagebord om een nauwkeurige positionering te garanderen. Gebruik zwart papier als achtergrond voor een schone en naadloze donkere achtergrond. Plaats 2 stripdozen aan weerszijden van de lippenstift. Voeg ronde diffusers aan de voorkant toe om het licht te verzachten en een uitgebalanceerd gradiënteffect te creëren. Pas de belichting zorgvuldig aan om de levendige roze tint en glanzende glans van de lippenstift naar voren te brengen. Zorg ervoor dat er geen licht op de achtergrond valt. Ik gebruikte een Canon EOS 200D in combinatie met een Canon lens van 55 tot 250 mm. Pas de camera-instellingen zorgvuldig aan om scherpe details en een hoog contrast te bereiken voor een schone kwaliteitsafbeelding. Nadat ik de lippenstift had gefotografeerd met de dop ernaast, merkte ik ongewenste reflecties op beide items op. Om dit op te lossen, werd elk item afzonderlijk gefotografeerd om ongewenste reflecties of lichtinterferentie te verwijderen en vervolgens zorgvuldig gecombineerd met behulp van fotobewerkingssoftware voor een naadloos en gepolijst eindresultaat. Bedankt voor het kijken. Blijf op de hoogte voor de volgende video.